Ik ben onderweg naar een VMBO-school. Veldonderzoek voor mijn onderzoek naar de verruwing van de taal. Vloeken, schelden, moet je alles kunnen zeggen. Vrijheid van meningsuiting, nou. Maar ik ben best nerveus, dat mag je best weten. Zal ik ook uitgescholden worden? Die kans zit erin. Ja, dat zal hem zijn. Nou. Spannend. Kom mee. De VMBO-school, het... Maar van Meerhuizen. Ja, we zijn hier, hè? Ja. Dan zit ik goed. Ja. Oké. Okay. Nou, spannend hoor. Inderdaad. Hop, naar de school. Hoppakee. De eerste stap is altijd een beetje spannend. Vloek jij wel eens? Ja? Moet dat kunnen? Ja. Is dat niet verboden? Is niet verboden. Nee. Mag ik, serieuze vraag, hè, voor een wetenschappelijk onderzoek. Mag ik uitgelachen worden? Ja, ik vind het wel. Je mag sowieso wel iemand uitlachen. Ja, dat mag. Dat is helemaal. Als je eigen schuld is, mag je iemand kwetsen. Oké. Dus dan mag je hem uitschelden. Ja. Kan hier gebeuren, hè? Wat mag niet gebeuren? Iemand uitlachen. Mag niet. Vind jij dat je alles mag zeggen wat je denkt van iemand? Ja, je mag alles zeggen. Nou, ja, niet alles. Het gebeurt hier. Ik voel het. Mag je alles van iemand zeggen wat je vindt? Ja. Nee, ik, dat echt niet. Nee, dat vind ik van niet. Oh, sorry. Vind ik van niet, want dan kan iemand me kwetsen. Kijk, meneer. Je mag hier in Nederland alles zeggen, maar je moet wel aan de regels houden. Aha. Regels zijn om overtreden te worden, maar dus hoeft er geen regel voor gemaakt te worden, want het mag sowieso al niet. Het is sowieso niet leuk om iemand pijn te doen. Wat voor woorden gebruik je dan bijvoorbeeld? Hij bek of zo. Hou je bek. Dat moet kunnen? Ja, dat moet kunnen. Zou je altijd sorry moeten zeggen? Ja, nou, als ik iemand gekwet heb, dan wel. Dan zeg ik meestal wel sorry. Ik vind dat je zelf je mening mag zeggen, maar je hoeft niet mensen mee te kwetsen. Dus als je echt boos bent... Ja. Kan, dan mag je iemand kwetsen. Ik denk het. Dus dan wil je die ander ook kwetsen. Ja, omdat ik dan kwaad ben. En je vindt dat je dan die ander mag kwetsen? Ja, want dan ben ik boos op die ander. Als je kwaad bent, dan mag je een ander kwetsen.